8 februari 2021. Kijk eens wat mooi. 7 februari is er al zoveel sneeuw gevallen. Dat is, ik denk, uniek. Voorlopig zullen we dit niet meer meemaken. Dus daar moeten we maar flink van genieten. Ik zal jullie meenemen hier een rondje over de Grotelse Heide. Ik hoop dat ik niet te veel wind heb. En laten zien. Ik laat zien hoe mooi het hier is op de Grotelse Heide. Want het is echt gewoon een plaatje nou. Winterwonderland is het nou. Ik hoop vandaag ook nog wat sporen te vinden. In de sneeuw. Want dat is nu. Is er natuurlijk kei mooi. Er zijn er natuurlijk al heel veel sporen van mensen. Maar je kunt nu wel zien waar van alles loopt. Kijk, hier zie ik bijvoorbeeld al iets. Dat is een spoor van een konijntje. Ja, die hebben het nu zwaar, de diertjes. Ze zullen zich een weekje moeten redden. Met wat ze vinden kunnen. Kijk, ik heb het pas over wissels gehad. Kijk, en hier zie je nou mooi. Dit is natuurlijk ook een vast pad. Dit is ook een wissel. Eigenlijk de beste tijd om te kijken waar alles loopt. Kijk, en zo weten we zeker dat hier een reetje doorheen gekomen is. De haren zitten nog aan de prikkeldraad. Dat zijn natuurlijk ook goede sporen om te kijken van wat er voorbij gekomen is. Van een das zitten er meestal van die zwartgrijze haren aan. En dit is duidelijk een spoor van een haas. Die heeft geen vaste wissel, maar wel mooi. En hier, hier is een reetje overgestoken of door het bos heen gelopen. Een beetje geluk. Zien we daar misschien nog wel iets. En nu zijn we op een stuk van de Grotelse Heide. Veel groter als wat je hier ziet. Maar dit is een gedeelte ervan. Mooi open stuk. Wat in de toekomst heide moet worden. En dan ginds achter tegen de bosrand aan. Daar loopt de Esperloop. Oh, het is koud. Ik had eigenlijk nog wel gehoopt dat er misschien een ree of iets of een vos hadden gezien. Trouwens, als jullie mijn filmpjes leuk vinden, dan moet je onder zo'n duimpje aantikken. Dan zou ik wel op prijs stellen, want dan weet ik ook dat jullie dat ook dat jullie tevreden zijn met mijn filmpjes. En dat ik op deze voet verder kan gaan. Dus, duimpje omhoog. Even aanklikken. Oh, en hier ook weer verschillende reetjes zijn, hebben hier gelopen. Je ziet een klein beetje de hoefafdruk. Is het toch machtig mooi met die sneeuw. En hier hebben we natuurlijk een hele hoop konijntjesfeest gehad. Kijk eens de sporen. Ja, die willen natuurlijk ook wel in de sneeuw spelen. Net als wij. Hier hebben we weer een ander open stuk heide. Dit spoor zal ik eens even gaan volgen. Want hier hebben we wel heel veel gelopen. Wie weet vind ik ze nog. Dat zou wel heel mooi zijn. We hebben echt veel reeën gelopen hier. Niks te zien. Ah, wie weet. We moeten nog een stukje. Kijk, en hier hebben we een duidelijk spoor van een vos. Een vos, dat kun je goed zien, die heeft zijn sporen bijna recht achter elkaar liggen. Een van de makkelijkste sporen om te herkennen. Ja, die zal nou op pad moeten verprooien. En hier hebben we een prachtig mooi stuk
Daar hebben we het pas ook al over gehad. De Esperloop. We kunnen mooi zien hoe dat zo'n roodbruine loop hier zo door het bos in het doet. Ik zal niet te veel praten in dit filmpje, maar geniet maar van de beelden. Die spreken voor zich. Want wie weet hoe lang dat we hier op moeten wachten, ja. Dat we zoiets zo meemaken. Dit is in ieder geval lang geleden. Oh, kijk, dat is apart. Hier die boom, het lijkt wel een gezichtje. Mooi. En kijk eens hier, wat mooie dikke bomen. Wow. Ik heb al een beetje het gevoel dat ik in de Ardennen aan het lopen ben nou. En we zijn toch maar in de mortel hoor. Kei mooi, zo. Met die grote jongens. Dit is ook een heel mooi stuk. Oude Douglasparren. De Esperloop. Oude eiken. Ook mooi hier, dat het water buiten de oevers getreden is. Ah, kijk daar, een witte kwikstaart. Waar is hij gebleven? Achter de boom, dat is jammer. Nogmaals, we eens kijken wat een mooi contrast. Die ijzerhoudende loop, de Esperloop en de sneeuw. Ik hoop dat jullie een klein idee gekregen hebben van de Grootelse Heide. In de winter natuurlijk. Het is wel heel mooi. Het zijn beelden die we lang niet meer zullen zien. Doei!